Zie je dat? Met een krukje moest hem aandraaien op het zit. Die hadden zelf nog geen startcondensator dan niet. Is het niet nodigheid? Dit is een machine van 2 doeleinden. Zowel centrifugie als wasmachine. Hij staat zo op de wasmachine gedeelte. Hebben we stroom eraf zetten, ja. Oh, wacht even. Moment, hoor. Alles even rustig. Even die handen eruit hebben. Hoe lang heb je het museum nou? Nou, 4 jaar. Zeker hier Klaas Lup, die heeft het verzameld. Die had er een museum van en die man is overleden. Dus in de vergetelheid is een paar jaar west. En toen werd een ander die attendeerde erop dat het daar stond. Hij zei van, waar niet al hier wat vee hebben hier zo. Hij zei, wat doe je met die stal? Nou, hij zei, net alle stallen stonden tegenwoordig om allemaal leeg te staan. Hij zei, weet ik wat moois voor jullie stal? Hij zei van, ja, die we een doel. Dus als hier in de buurt ook een wasmuseum was, dan had ik het niet zo nodig van. Maar nu vind ik het echt ook bijzonder. Nou, dat draait er al. Hij draait zo op de wasmachine gedeelte. Zo doe je hem uit. Je pakt hem af. Je zet hem er zo op en nou eigenlijk moet het dekseltje erop. En zo is de centrifugie. Ik zeg ook altijd wel tegen mensen. Ik vertel wel wat, maar stel je voor dat je zegt, nee, zo zit het niet. Ik zeg, moet je zeggen, omdat ik leer ook weer van jullie. Ja, wij hebben er ook allemaal niet met werkt. Maar dat vind ik zo'n bijzonder mechaniek die dat erop zit. Dat heb ik zelf niet bedenken kunnen, dan vind ik het bijzonder. Hè? Als ik het zelf bedacht had, dan had het anders geweest. Kijk, maar zie je, het draait er rond, hè? Zo. Dit ding hebben ze in de oorlog, dat is het briefje wat er staat erbij, ook boter in maakt, ditzelfde machientje. Maar kijk, dat machine draait er mooi, dat draait één kant uit, dan laat hij hem zakken. Dan tilt hij hem weer op, dan draait het kruis, het waskruis, de andere kant op. Is dat nou bijzonder of niet? Dit is, ook van, dit is allemaal van Velo, dat is onze Nederlandse trots. Je moet wel een beetje krachtpatser zijn als vrouw zijn met deze machine. Want het is allemaal zwaar materiaal. Ik denk, dan moet je het losdraaien. Ja, de vrouw die met een wassen was, dan hoefde ze niet naar een sportcentrum toe. Eerst moest in de week. En moest uitgekookt worden. Het was niet goed schoon. Moest op het bleek. Dus en dan moest nog wassen worden. En dan moet nog droogd worden, wat de hele toer was. Het is niet alleen maandag de wasdag, maar het was echt toch ook van de voor- en na die tijd. Ik zat wel werk genoeg. Werk genoeg. Respect voor de vrouw van vroeger, hè? Ja. Nou, onnoemelijk veel. Onnoemelijk als dat ziet, wat van een gebeurlijk dat het was met die was. Nou, dat was niet best.